Ja, dames en heren, in het vorige deel werd er iets verteld door McCallum over het feit dat hij bewijs had gevonden in het theater. Hij vertelde niet bewijs van wat, maar er was bewijs. Dus wat wij gaan doen in deze video is wij gaan naar het theater en we gaan kijken waar hij het over heeft. Wat is er te vinden in het theater? De situatie is hier critical. Dat is niet best. Oh, het theater is gelukkig in de buurt. Zeg ik dat goed? Wacht. Ik moet hier niet zijn. Of wel? Kan dit zo? Pre-win brawler. Ik ben zo niet aan de goede kant van de stad. Ik moet even goed kijken hoe ik loop. Ik ben naar de docks gelopen. Dat is niet de bedoeling natuurlijk. Pre-win rookie. Nee, ik ben... de afstand die ik nu moet lopen is alleen maar groter geworden. Maar we komen er wel. Nu zit ik op de goede weg. Dit is een prullenbak. Er zitten nog wel items in. Pembroke Hospital. Ja, dan ben ik weer hier. Ik ben er gewoon compleet verkeerd gelopen. Maakt niet uit. Ja, die Guard of Pre-win. Ik heb nu hun leider heb ik tot een vampyr gemaakt. Dus de hoop die ik had was dat de Pre-win Guard nu minder vijandig is. Omdat hun leider een vampyr is geworden. Hier staan een paar skulls. Die gaat ontploffen. Zo, gaan we nu de goede kant op? Ik denk het wel, hè? Hier is een safe house, daar hoef ik nu niet heen. Hier zit een skull. Oh ja, dat is deze, ja, bij al die ratten. Het is toch mooi dat elke keer diezelfde beesten weer op dezelfde plek spawnen ook. I have this thirst for blood. Stupid newborn! Moet ik uitkijken bij alles wat ik doe. Die rogue icons, die doen mij wel allemaal damage elke keer. Rogue vulkot. Kijk, die vulkot, dat zijn die sterke gasten. Net als Virgil was. Het zijn enorme beesten, jongen, die vulkots.
Het zijn ook dode beesten. Maar we gaan nu wel de goede kant op. We gaan weer richting theater. Waar ik waarschijnlijk nog steeds de voordeur niet kan nemen. Of kan ik nu wel de voordeur nemen? Oh. Ik word beschoten met een geweer. Oh, ik kan nu wel de voordeur nemen. Nou, dat scheelt. Dat scheelt. Dan nemen we gewoon de voordeur. Even kijken wat hier dan te vinden is in de theater. So Priwen never left Doris's theatre after they invaded. They must be holding Edgar here in their new headquarters. Ah. Ze houden waarschijnlijk Edgar hier gevangen. Over there! There's one of them vermin! Hier lopen weer wat ratten. Dus hier alleen maar bloed overal. Deze hele kamer zit onder het bloed. I can't believe I'm doing this. Gather information about Swansea's work. Want hier had ik die bos verslagen. Hier had ik die bos verslagen, maar waar is Swansea dan gebleven? Hier ligt een item. Oh, hij zit hier onder de grond. Ah. Hier ligt een boek. Doris Fletcher's Journal, McCullum's Report. Doris Fletcher was about to become a disaster. I'm getting close to having all the evidence. Theater stage key. Bullets. Maar kijk, als die Edgar Swansea zit onder het theater, kan ik nog verder naar beneden dan? Deze deur geopend met de stage key. Maar waar kom ik dan uit? Oh ja, we gaan verder naar beneden. Dr. Swansea. It's locked, all right. Oké. Hier staat weer een executioner. Die wel mijn kant op kijkt. Nu niet meer, nu is hij dood. Grote kist. Hier is ook nog een grote kist. Deze deur kan open en hier zit Edgar achter. Nee, hier zit Edgar niet achter. Hier ligt een brief. Dat is een collectible, oké. Dit is een brief. William Marshall's memoirs. Blood of a pure heart, garlic, blood of a king. I don't understand. Perhaps this is what McCullum drank. I had better keep that in mind. Ja, retrieve Edgar Swansea. En die zit dan achter deze deur. Kan ik hier naar binnen? Ja. Hij is gevangen genomen. Edgar, can you hear me? Jonathan, is it really you?
Easy. Easy. Save your strength. Wat hebben ze gedaan met je, Edgar? Don't try to spare me. As a physician, I know all too well when it's too late. Punctured lung, broken ribs, and internal bleeding. An accurate diagnosis, wouldn't you say? Edgar, what happened? They wanted me to confess. Confess to Be what? Black and blue. Geoffrey McCullum ambushed me at the Pembroke Hospital. He was convinced you and I were responsible for the Skal epidemic. I never imagined that self-righteous fanatic would dare to attack us in the open. What became of him? I put him in a somewhat delicate position when I made him an immortal. Really? You sure that was the wisest course of action? Time will tell. The most intriguing part of his accusation was that you and I were the pawns of some ancient vampire. William Marshall. Yes, they tortured me to make me confess the same nonsense. Verstop je iets? Of geloven we hem? Weet ik niet. I think you're hiding something, Edgar. What do you mean? William Marshall, for example. You speak of him as if you know him. How is that? Jonathan, I cannot say I'm ready for another round of questions. What can you tell me about William Marshall? Not much. History paints the story he was the greatest knight who ever lived. Amongst the immortals, he had a yet greater legend. Why is the Guard of Priwen so obsessed with him? He was the only ancient vampire to escape the first great hunt launched by the Guard of Priwen in 1854. They believe he's an evil creature plotting his return. Oké. Why would he deserve such a reputation? I cannot say. The Brotherhood of St. Paul's Stole has next to no intelligence on him. All I know is that he's supposed to be the oldest of all the British vampires. Hij is waarschijnlijk onze maker. Why would the Guard of Priwen believe you and I created the vampire epidemic? Maybe due to our profession. Because I offered you shelter in my hospital. While investigating the epidemic, I read some of McCullum's findings. I think you have some explaining to do. I have nothing to hide, Jonathan. Nothing at all. Do you know Doris Fletcher's real name? No, I'm afraid not. Her real name was Doris Jones. She was the daughter of Harriet Jones. What do you want me to say, Jonathan? Do you remember when we suspected Sean Hampton of killing Harriet Jones? Yes. The terrible episode that came as a shock to us all. Harriet Jones faked her own death. When I found her in the sewers, she confessed she wanted everybody to pay for what happened to her. That woman was extremely bitter, full of hatred and festering anger. Doris Fletcher visited her mother at the Pembroke Hospital. That's how she first got infected. I know nothing about that. Miss Fletcher once came to visit the sick. That is all I know. No, Edgar, there is more. Doris Fletcher was Harriet Jones's daughter. They exhibited the same symptoms: blind hate and strong physical mutation. What does this sad story have to do with us? Do you know where we are?
Doris Fletcher's theatre. This is where that hateful creature plotted to spread the epidemic across London. I only briefly met Miss Fletcher once when she visited the Pembroke Hospital. You say it was to see her mother. She seemed like such a sweet and graceful woman. My point exactly. The disease turned her into a bitter soul, driven by vengeance just like her mother. A symptom of all the infected patients. Certain diseases are known to produce similar effects. Rabies, for example. And rabies is not the devil. We gaan hier even het medische experts uithangen. Come on, Edgar. Don't you see the pattern here? The epidemic, the link between Doris and Harriet, the suspicion of McCullum. How could I? I never saw Harriet Jones again after she fled the hospital. Doris and Harriet shared more than a hidden family bond. They were the embodiment of the epidemic and are linked to the Pembroke Hospital. Come on, Edgar, this is no coincidence. I swear I'm at a complete loss. All I did was administer vampire blood to cure old Harriet. There was no evil plan, no diabolical plot. You did what? I tested the regenerating and healing properties of vampire blood on Harriet Jones. My only intention was to find the cure for influenza, I swear. Whose blood did you use? William Marshall's? Mine? Lady Ashbury's. While transfusing her with human blood, humanely appeasing her hunger, I also kept samples of her blood for my research. You used her blood on Harriet Jones? My God, Edgar, that's unethical. You betrayed 2 of your patients at the same time. Right, I admit it. I boldly ventured into experimental realms, but I've killed no one to appease my thirst for knowledge, Jonathan. I'm no murderer. I never asked to become what I am, Edgar. You chose to conduct your rogue experiments. You have worked beside me. You saw what I'm doing at Pembroke Hospital. Jonathan, you know I'm not an evil soul. Just another victim of this tragedy. Let die. Dus hij gaat sowieso dood. Dus ik kan ervoor kiezen om hem hier te laten sterven. Ik kan ervoor kiezen om hem een vampier te maken, waardoor hij niet doodgaat. Of ik kan ervoor kiezen om hem te consumeren. Maar hij gaat sowieso dood. Tenzij ik van hem een vampier maak. Maar ja, we zijn hier... we hebben net ook die andere man gekild omdat hij over levens van mensen ging bepalen. En dat heeft deze man ook gedaan. We gaan hem doodmaken. Yes, your death is imminent, Dr. Swansea. But I swear it will be quick. I already told you to call me Edgar. Am I no longer your friend? I believe you never have been, sir. You have lied to me at every step and betrayed the trust of a woman I cherish. You and the lady? Really? Well, I should have seen it coming, I suppose. May I add that I welcome this? The biting, I mean. You have your wish. Is it going to hurt? I always wondered if you... Klinkt alsof het pijn doet. Ja. Hij was sowieso dood gegaan. Tenzij ik hem in een vampier had veranderd. Destroy Harriet Jones, the source of the epidemic. Rest to evolve. Ja, dat is nu het volgende plan inderdaad. Talk to Lady Ashbury. Talk to Lady Ashbury. Dat is het volgende plan. Ik moet nog uitkijken, want die Guard of Priwen die loopt hier natuurlijk wel nog steeds. Of niet?
is nog een rat. Laten we dit even opeten. I have this thirst for blood. Hier is de uitgang. We gaan naar buiten. Staat Lady Ashbury op ons te wachten dan hier? Of wat is het plan? Daar lijkt het niet op. Waar is onze safe house? Hier is een hideout. Hier is naar het oosten. So Die kant Harriet op. Jones became the original carrier when Edgar gave her vampire blood. I must tell Elizabeth. This is not the place for you, sir. Ja joh, ik ren al weg man. Rustig. Hier zo is de hideout. Even levelen. Even levelen. En daarna gaan we weer de volgende checkpoint in. Nou, waar hebben we wat aan? Meer healing. Altijd handig. Baats. Meer health. Altijd handig. Meer stamina. Altijd handig. Confirm. Ja, we hebben de waarheid ontdekt over de oorsprong van de epidemic. Edgar Swansea is verdwenen. De oorsprong van de epidemic. We hebben de waarheid ontdekt. Jazeker. En dat betekent dat Harriet Jones... Harriet Jones is patient zero. Daar zijn we achter gekomen. En het is aan ons nu om Harriet Jones te vinden en te destroyen, staat er. Dus we moeten echt keihard actie ondernemen. Maar goed, dat gaan we doen in de volgende video. Ik hoop dat jullie dat weer met mij samen willen beleven. Dan zie ik jullie graag dan. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.